Análisis y opinión, entrevista para informar en tu tópico, entrevista objetividad, danos misión y nos entrevista política, farándula, actualidad, una nueva confianza. Feliz tarde, pastor aqui na Holanda. Feliz merdia na Cossau. Bom amigo seguidor Leo Capriles, está apresentar. Wake Up and Smell the Coffee, programa que nós está apresentar Tursimang. Tursimang, trouxe o tópico interessante para dar mais e mais informação. O que está passando rondou de nós. Nós também tem programa, trouxe, hope interessante, hope informativo, maneira sempre. Maneira Tursimang, nós está dando essa informação. Nós também tem nós também temos um invitado especial também para pedir como saúde, comida, nutrição, etc, etc. Você não queda pendente aí, queda share o programa aqui para mais e mais gente, para você amigo não também. Que bem, uma bom menina, colega, Angel. Saludos. Como vai? Com gosto aí. Feliz merdia na Corsol, bom apetite. E feliz tarde aqui na Holanda e tour sobre a parte do mundo que está nós. Bom menino, um programa que vale a pena para você sintonizar. Nós também trata é parte de comer, saúde, nutrição. Coisa que eu pedi nós, mestre como conselho. Espero que você não possa de programa. Comimento, como você vai filmar, basta para aí. Hopi gente tá vira malo, come malo, então me sei assim algo nesse aí. Nós sabemos que nós invitados tem, que por isso nós riba conscientizar também, nós não conscientizar como saúde. Queria uma bom menino, feliz tarde. Sunita, conta. Boa tarde, Turrende. Na primeiro lugar, danke, Leo, para a oportunidade. A me espera de share algum conhecimento tocante como saúde, nutrição, maneira você não cambia bisa.
Dus ja, laten we aan de gang gaan. Sí. Nós está por na informar nos pueblo mais tanto possível. Ja, como cierto de programa na aqui, bom, tá na turora na televisão, então nós aí mas um gat in de markt aqui. Ja, esse é muito importante, porque esse nos mester aqui na Corsol, porque não tem educação. E mester começar foi começamento na escola. Então, assim nós estamos conscientizar for de escola, for de chiquito, ora nós vira grande, nós assim choices não kuta bom para nós. Pero nu, als we nu mensen gaan opvoeden wat voeding betreft, het is difícil, pero por sí. Pero ja, no ting. Dus dit is een goede medium, en te hoop ik ook initiatieven die Bosnang, van ons relatie is ave. Maar compreender que bota voedingdeskundige. Kijk zei dat komen baby. Kijk zei dat será. Wat houdt het in? Ja, ik ga mitar papiamento Hollandees doen. Sí, daarbij. Ja. Nou, voedingsdeskundige is niet een diëtiste. Ja, ik heb heel veel kennis opgedaan in 20 jaar tijd van hoe het menselijk lichaam werkt. Ons lichaam is basically een chemisch gedoe. En door alles wat we erin stoppen, geeft een resultaat. En ik bedoel, als je goede dingen erin stopt, krijg je goede dingen eruit. En als je troep erin stopt, dan zie je ook troep aan de buitenkant. En ik heb dus in de afgelopen 20 jaar heel veel kennis opgedaan van hoe het menselijk lichaam werkt. De voedingsstoffen, wat je lichaam nodig heeft. En aan de hand daarvan kun je dan richting geven en je lichaam voor zorgen om zo gezond mogelijk door het leven te gaan en zoveel mogelijk te kunnen genieten van je tijd hier op aarde. Anto ja, ting hobi in de kutasie dengan kulpa malu. Anto bopor hasie dengan kulpa kuta sinti bong. En dan trek je er meer uit, hè, uit het leven. Okay. En ja, ik ben een beetje afgedwaald. Pero nutrition, ja, alles wat je kan eten en wat je lichaam eigenlijk nodig heeft, daar kunnen we vandaag over praten. Oké. Sunita, bombini. Dank je. Prazer de tempo de programa. Nutrition. Ele tá papo de nutrition, pero na lugar de nutri na mesa anda come. Yes. Kiko nós temos que considerar nutrition para o corpo. Nutrition, tal qual de curva in principe mester. En toen kijken we curva mester, als we kijken naar voeding, lo qual we curva conocer, a proteína, carbohidrato e vet. E água. E quatro coisas. Então, e quatro coisas, e prometre está bem for de comida. Então, e comida, vamos ter que conhecer, van, oké, Pico tem dingen comida, bijvoorbeeld proteïne. Ora non si parla di proteïna, dat is het más importante. Da carne, galinha, ja, botin, pisca. Tu receita, dus quase todo produto animal está voornamelijk proteïne. En carbohidraat, la verdura, anto turcos processar, isso é importante para nós. Turcos processar tem carboidrato. Então, suco é um tipo de carboidrato. Ok. Receita eigenlijk lo qual nós temos que vai mais deep dentro. Porque receita é culprit mais grande que nós temos que tackle. Ora, nosso papel de nutrição e comida. Suco porta roupa daninho para render su corpo, não? Sim, claro. Suco is een van de dingen die heel erg verslavend is. Ja. En het is ook een van de ingrediënten die wij in bijna alles hebben. Ook de natuurlijke producten. Dus bopor bisa van, mita come fruta so, pero bocurpa no conoce het verschil tussen fructose
Anto e tafelsuiker. Bokurpa dat kume gewoon como suku. Oké. Dus als je veel fruit eet, is ook niet goed. Snap je? Dus het gaat heel erg om balans. En niks te is goed. Oké. En suku, dat even is suku, vooral de kinderen, hè? Onze kinderen moeten bewust gemaakt worden hoe de pop, juice, alles met prik en dan hoopie maar. Want vanaf kleins af wordt je chemie in je hersenen en je lichaam, dat wordt allemaal aangetast. En het heeft een verslavende effect. Ja. En het heeft invloed op hun gedrag. Die mensen ook. Orang wat kita zoeken voor die dieta, betul hanya meneer afkenselen. Zie, betul hanya afkenselen. Zo erg is dat. Através do tempo, mita bata mita lesa, mita tende, nenang mita papia, maar bij een paar lezen. Kiko abota pensa tocante nutrição à base de bloedgroep. Dosa, basically alle, ik heb er wel van gehoord, ik heb me daar niet in verdiept. Alle diëten die bestaan, we kennen de van vroeger, de paleo diet of paleo diet, we kennen de proteïne diet, we kennen de weight loss. Kasih tour tabim back op die 3 macronutriënten die we mentionanen. Anto, het gaat erom dat je in alle diëten, maakt niet uit hoe die dieet heet, dat je je lichaam de juiste combinatie geeft aan de hand van jouw individuele levensstijl. Si bota un atleta, bijvoorbeeld met diferente combinatie die in macronutriënten. Het maakt niet uit, si bota O of B of welke bloedgroep. Tami pensamento, no? Het gaat om de juiste hoeveelheid combinatie voor jouw levensstijl. Daar gaat het basically om. En kita e origin DJ. Feunda bota saka e proteïne. Feunda bota saka e carbohydraat. Anto e vet. Bijvoorbeeld, bopor, lo quanto hopi malu, bopor saka bo vet voor die vegetable oils. Da hopi malu, hopi processado. Maar je kan ook je vetten van boter eruit halen. Lo quanto mas mio. Oké. Het gaat om de vetten, de fatty chain acids. Ja, ik ken de papimentsterm niet. De vegetable oil doet daar helemaal hydrogenized. Voor boter no 10. Dus boter is dichter bij het kunnen afbreken dan de vegetable oils. Er is een reden waarom vegetable oil 5 jaar lang kan blijven. Oké. Begrijp je? Ja. Mate van processing. Tiende, no te gusta comer manteca. Dus de manteca gewoon. Nanda bisa manteca ta vis, nanda minke den pan, nanda come con nanda tende con manteca mis. No, pero manteca con margarina ta dos cosas diferentes, eh? Boting margarina, kuta es malu, kuta manera e vegetable oil. Oké. Boter, echte boter, roomboter. En na India, of ja, tegenwoordig doen we het ook hier. We kunnen zeggen ghee. G-H-E-E. Dat komt ook dichtbij. G-H-E-E? Ja. Dus dat is mas miyoku bopo husa si boke kushina kuvet. Anto ja, tingin dat bisa van ja, bopo husa coconut oil, bopo husa avocado oil. Tambe por paso heating point, dat mas haal toe die na. Maar het is ook duur. Dus je moet kijken. Ama ka na llega cerca bo. Mi team este di consejo para lo que te trata mi nutrición. Sí. Kiko te promete cosas que botar así en el momento de intake. Na promete cosas, die mensen met de wak, hoe zie je eruit? Nee, met hoe zie je eruit van je huid en hoe ver ben je? Ben je dik? Ben je, dus ik doe een visuele assessment. No? Daarna vraag ik aan je van, hoe voel je je? En dan wil ik weten, hoe voel je je in je lichaam? En wat zijn de pijnpunten van, kan je 5 minuten al pratend een beetje stevig lopen? Want als je dat niet kan, dan
dan is er al een hoop aan de hand. De condition. Ja? En dan vraag ik ook, hoe is je levensstijl? Ik doe een 24 uur, zeg maar, check van wat heb je in de afgelopen 24 uur gegeten? Ja, antometatie, een week-evaluatie van combo die nang tabay, kikobota. Ik doe eerst een assessment van de persoon zelf, zijn levensstijl. Ja. En daarna vraag ik van, oké, wat wil je bereiken? Want zo dingen ik moet van, ja, ik wil otro simang meeting, een wedding, en toen ik ba even snel 2-3 kilo kwam je fit dingen dress. Ja, dat is een cleanse, pa je ba, pero het dia kuita komen, het is op je bek. Dus dat kan ook een doel zijn, hè? Maar natuurlijk werken we met mensen die long term. En dan stap voor stap met de waak, oké, wat past bij die persoon? Nunca me nota bise van, sowieso met de bise, als je gefocust op je wil focussen op een healthy lifestyle, botinku kita suku, voor een groot deel, suku, botinku kita vegetable oil, ja, botinku kita kasi turcos processa, en dan bedoel ik kita voor 80%. Dus je moet het in balans houden. Bida nota aluku, bota mucho stricto en nota bij, nota houden vol. Snap je? Dus dat is een beetje de assessment wat plaatsvindt bij de eerste, tweede sessie. Ik wil weten, wie is de persoon, wat zijn de pijnpunten, wat wil de persoon bereiken en in hoeveel tijd. Snap je? Ado die mee su budget, kiko je por, dat soort dingen. Junto com assessment que você faz, você dá plan, lá nós chamamos plan de que você bombe, pero a mês, botin produto nan que você bisa tende, que o mês está tra, que essa aqui lota bom para e cos que você aqui, essa aqui está bom para Kiko, esse aí também você recomenda? Zie, dus wat wij doen, laat me even een background geven van mezelf. Ik heb een beetje uitgelopen hobby. Ja, door wat ik zei, in de afgelopen 20 jaar heb ik zoveel kennis opgedaan. En ik hou van koken. Riba Jemita Suriname, dus toekomst puting de Berku Kuminda is bij mij, staat hoog op het lijstje. En ik heb heel veel geëxperimenteerd met recepten en koken en gezondheid. Dus heb ik sinds 2016 heb ik een negotie, Yama Rocha. Leo, waarvoor Rocha staat? No, explícanos, ¿qué es afkorting Rocha? Nee, bona kapte? No, ook in mijn mente dat functionaal. Nee. Nou, Rocha is wat ik net ook zei. We moeten voeding, de educatie moet thuis beginnen. Moet vanaf kleins af beginnen. En de Rocha, de afkorting die miljoenen, meeting Uyuhamber, Kuyama Rohan, dus in Rohan. En de Keisha, Isha, dat die miljoen, dus Rocha. Dus hoop je niet dat Yama Rocha, nakta keren mijn nummer ta Rocha, pero dat is dus een afkorting van. En het staat ook voor waar voeding begint. Het begint thuis en het begint van kleins af. Bom, dat was even on the side. In 2016, nossa começar com zeg maar, um negócio, então esse estava a basar completely op customized meal plans. Local mas explica net, hè? Van assess e rende, met as kibi plan pe, en nossa cozinha pe, então a base de gewicht, então het doel ku eting, weight loss, maintenance, atleet, como bosabot, bota hasi powerlifting en zo, helemaal gecustomized. 5 dagen lang voor 3 maanden, 5 maanden. Dus ik producto een zeg maar prepackaged meal plan, nosta batating. Nosa hasi esse voor die 2016 tegen 2020, COVID abing, nosa sera. Vanaf nu hebben wij sinds maart nosa habri Rocha Back. Pero agora que nós temos mais, dus nós não temos customized meal plan só,
En nog steeds andere maaltijden ook. Dus protein shake, cold pressed juices. Toekos kuting de ber kubo, quando bisa kubo salu, pabopor come door de week gezond, nog steeds. Sim. Também nós temos para occasional cheat, nós temos para sumir também a flyer de Suriname. Dorgo, Sim. ni mesta Suriname, então é promé 2 semanas, me te quer, ora a gente está direto a negócio, não tem comida Suriname, então nós Sim, a sim. dividir, introduzir, tour Ok. já sabra, para esse não kuting mana cheat of que tem de balança, tour já sabra nós temos special. Dus nós temos comida Suriname, nós temos comida holandês, nós temos comida criollo, nós temos grill. Dus tu já sabe, essa varia. Pero om te blijven bij de nutrition, nós focus está echt aan de producten que nós está vende, está echt riba zo min mogelijk processed, zo dicht bij de natuur, zoveel mogelijk groenten, zo min mogelijk suiker. Dus turnos meals nang kuno sta bende, ta helemaal customized na ehinde mes, a base die assessment kunang tahasi. Pero rame nang po gewoon kan brenta of bestel tour dia nang bestel salada bijvoorbeeld. Ok. Snap je? Tem uma pergunta de seguidores. Sim. Tem uma pergunta aqui. Jusluti van den Berg. Ito bisa, uma pergunta para a senhora Sautu. Satu. Sorry. Iemand eet zoutvrij, suikervrij, vetvrij, dus not agregar ng den comida. E toch het in LDL cholesterol halt. Kiko por te causa. Hopicos. Wat? Sowieso zoutvrij, suikervrij, vetvrij, notabo. Minosaki emotivo ta, pero we weten allemaal dat al onze doktoren, uit ervaring, onze doktoren, onze huisdoktoren hebben geen educatie gehad in voeding. Dus nang not sa kung kurpata traha si bota kita siya to voeding na. Of ze moeten zichzelf bijgeschoold hebben. Snap je? Ja. Dus si bo dokter zomaar uit het niks tabisabu van kita salu, kita suku, kita kigo. Het moet een reden hebben. En zoutvrij eten, bota perde hopi mineraal. Hopi mineraal bota perde. Dus zoutvrij, ja, ik zou niet weten waarom iemand zoutvrij, al heb je hoge bloeddruk, hoe er notion ta van ja, waarom wordt hoge bloeddruk, bonoting die mag niet commissar. Achterhaald, hè? Dus nota verdad. Asunto die webu tambe, ta subibo cholesterol tambe, ta achterhaald. Nota verdad. Snap je? Okay. Suikervrij, ja, suikervrij is iets goeds. Maar ja, hoe lang hou je dat? Suikervrij wil zeggen, je eet ook geen fruit dus. Bota cheat. Rato bota cheat kung bokoy suko nang. Mas po hormonen nang tabi mesit kita din balansa anto si bota kita turkos bo hormonen nang tabay asi helemaal door de war. Awo eta bisa su LDL boting dos tipos de cholesterol anto bo kurpa mesta traha cholesterol. Je kan cholesterol zien als orating inflamatie, manera ting candela un caminda anto hoe zeg je dat? De firefighter. Sì, brandweer tabi, brandweer ta cholesterol. No e candela. Assim na buting kuwake, snap je? Okay. Dus si bo cholesterol ta subi bo kurpa mesta trahe. Anto sowieso meste wak door die test nang van hoe komt dat? Kai sigur ting inflamatie un caminda de bo kurpa ku meste worden onderzocht. Snap je? E mestre bisa no, esta usa salu suco e verde natural de produto. Ja, atrobe, boting ku sempre, bopor, wag, nós também tem ideia van si nós tá compra coisa que organic of natural ribaje, tá coisa bom. Esse também tá bom para wag, fi dela bem. Anto, atrobe, si bota come hinter papaya, anto tá fruta tá, ba come hopi suco. É natural, pero boculpa tá mire como suco. Suco. Yes, boculpa não conhece fruitsuiker en
tafelsuiker. Pabokurba, ta sukuta. Okay. Ja. Correcto. Dus met cola. Un saludo também para Lauriane. Estamos in sintonia. Dave Livingstone, Cislin Maria, Xiomara Evers, ons zijn in dezember. Dank je, Pasigi. E me também como eu amo também in sintonia aqui. Angel, conta. Sim, Sunita. A mim, por exemplo, como nier patiënt, tem cosco eigenlijk aan mij, die mag die hasi masha uso di nang mas. Undi nang seguro ta producto nang maneira fruta e verdura. Di com so eta subi mi kalium, lo qual to malo para mi coração. Agora, se a mim toch a cana chega cerca bo, mi tabata que plan de nutrição cerca bo. Como lo spelen com je mekaar? Kijk, sowieso, si boting medical history, mane boting hoge bloeddruk, bota diabetico, bo mester, hanya di bo dokter, por me kubo tabing, pamiasi algo kubo. Anto, mino sa ako ma-mention mino ta un dokter, No, mita handle a base di informação que está available awe. Anto, en outra maneira, lo qual mita bisabu, que está bom para mim, anto mita assim mescos kubo. Paso esse dat gaat niet. En als jouw medical history is kubo, ting, hoe zeg je dat? Een overschot aan kalium, anto ting su, hoe zeg je dat? Su effecto di babokurpa, no staat trouwens een plan. Sowieso, we hebben de standaard producten, Kuta, low sugar, low carb, et cetera, kaba. Dus het zijn kant-en-klare producten. Maar als je echt iets customized wil, dan gaan we echt kijken naar de ingrediënten. Hoe nota bij kubo. Dus is het sowieso toch gewoon op basis die een customized meal plan. Oké. Mita passa share bosanting kung pa detox naturally. Yes. Because nang mas minyo kung hindi po usa pa detox. Sukulpa. Yeah. Como se explica aqui que é detox? Yes, detox. Bokurpa mes por detox, pero si bota queda puxa McDonald's, ku Burger King, nem bokurpa, ku Kentucky, e nunca entra detox. Yeah. Dus bokurpa riba su mes por detox. Pero je moet op een gegeven moment botinku ala een streepje van oké, pa het detox, botinku doen er ruimte pa het detox. En hoe kan je dat doen? Je kan het op verschillende manieren doen. Bopasi een fast, stop die komen, bebe so, si yuna, bebe so. Bopasi ese pa 24 horas, bopasi ese pa 12, 16, 18. Depende con wat jouw uithoudingsvermogen is. Pero 24 horas, esta es un más mío. Entonces, después, tiki, bota add in hele lichte, zodat jouw botripa nang tahanya in rust. Paso si turbo energie tabay na botripa pa verteer tukos, cada 3 horas, bokulpa no tahanya chance di recover otro caminda. Tapos yuna ta undi is un más mío. Junto com yuna, bo por usa hierba. Então esse nós tem, nós está oferecendo. Bo por usa diferentes hierba, nós tem diferentes blends. Bo por usa, anto usando esse, bo por comer bijvoorbeeld turcos, kuta licht verteerbaar, maar een salada nang, anto pisca, bosa licht verteerbaar. Kun je detoxen. Tambe ku juice. Juice natural, Anto juice natural, no que men juice di fruta. Bota pone bijvoorbeeld een tiki appel, pa eno marga, pero het moet wel voor een groot deel verdura zijn. Oké, mita mira humana, mita siguiendo nós aqui. Me tem fé que tem pouco pergunta, e anda se pergunta não, senhora da mim mesmo da punta. Sim. Sunita, boko no se botin opia ainda com solto. 20. Ok, é suficiente para conhecer etens gewoonten de nós. Eu corso
lo que nang te llama, lo que nos te llama come bon, eigenlijk, dat lo que más te manda en ons hospital. Por ejemplo, abo, mi por imaginar-me que o bom chilo tá algo que lo botin den consejo, para ende bom chilo tá algo que tem proteína natural, etc, etc. Pero não se acostumbra que bom chilo me tem erabu, carne sa, sausage, acaba não está paque com suco, pero é bom chilo bom. Maionese. Mas, ora, ende bem cerca bom, na mão de papia, é também sabe, sim, pero me acostumbrar com mi bom chilo de luna, mi pola que coi, senhora, ende assim, como também trata de convencer que coisa que lá se fizemos mama da criei, é coisa então de coisa que tem mal. Yeah, educar. Na promessa, esta vez ela come 20 anos largo, ou 25 anos, ou 40 anos, passou em outra batassa. Então, sua mama, het is cultuur, hè. Então, op een gegeven moment, botinho educar. Dus se nós está educar. De como botinho come menos bonchi, ou não come suco, nós sempre sabemos que efeito tem riba boturpa. Dat is één. Então, de dois, se você cambio, botinho hasi kos kuda trece e cambio. Bono po hasi mes kos, also se botar hasi mes kos, botar queda mes kos. Dus op een gegeven moment, gente que cambia sua vida, que hoe zeg je dat, adopteer een levensstijl. Ja. Moet de mindset ook veranderen. Hè? Maar wat we ook doen is, nos ta laga e bonchi, pero nos no ta usa bonchi voor die bleekjes, se ta processar, nos ta usa bonchi dehydrated, ta promesta. In vez de usa bijvoorbeeld 100 gram bonchi, nos ta usa 25 gram di bonchi. In vez de usa arroz, nos ta usa bijvoorbeeld quinoa. Dus je gaat betere ingrediënten uitkiezen om af te bouwen. Snap je? Dus dat zijn de stappen en ja, het Robbe het educar. Explica. Na school, na notaya, het tipo de kost. Nee. Bijvoorbeeld mijn kinderen zijn 12 en 11 jaar oud. Doorku voor die, niet dat keren, dan kan het 3 anos, voor die nang 3 anos, mi aku misa papia kuna. Weet je, bisa, die kon nang ta komen zitten. Orang nós bij een caminda bijvoorbeeld op vakantie. Bosa kiko nang ta come pa breakfast. Cornflakes. Poso na kaas no ting. Dus poso en daar dus orang nós bij op vakantie een keertje cornflakes maakt niet uit. Pero nos lunang voor die Congo ta kere nos tin tanto autisme, ADHD, tudo e konang. Dat die suku. Oké. En sinds ik kinderen heb gekregen, ben ik mezelf gaan, hoe zeg je dat, educaten van die effecten ting. En voor die commissament, maar commissa na kaas, kita e koi. Dus het begint thuis. Snap je? Ja. Bono aguardo acercar nunca pa en ang encargar com enseñanza, a começar com educação na escola, tocante pessoa. Se vou começar com nang fe chiquito, automatis, bagana nang na grande. E coi nunca niyo no acercado pensei. Bosa mi den 2012, mahasi mi master thesis riba zorgkosten. Anto mahasi onderzoek naar alles over zorgkosten. Hè? Anto ik heb het over 2012. Itabata ching algo miljoen pa anya. Nos paga pa zorgkosten zo. Hè? Anto mahasi hoe zeg je dat? Een onderzoek met een voorstel van wat je zou kunnen doen en preventie en educa nos Yunang voor de Chiquito. Dat was een van de hoe zeg je dat? Voorstellen in in het onderzoeksprogramma, antomithesis. Maar
3 dia, ma purba di entrega na minister in temporada 1, dat de senhora Suzy Reumer. Pero ik heb nooit, hoe zeg je dat, feedback daarop gekregen. Oké. Maar dit, echt, ik weet niet wie meeluistert. Educa nos junang vanaf nu, vanaf kleins af, bisa nang kikota dingen apel. Die kong apel, die kong no e pastechi. Die kong Als we vanaf nu beginnen, over 10 jaar, hebben wij een behoorlijke daling in de zorgkosten. En dan heb ik het over miljoenen. Kost na kunosing naar school bijvoorbeeld. Van die school ting een pastechi truc. Ting een Chinees. Ting yenko. Kun pami, no that makes sense. Ja. Malu. Weet je? En daar het moet gewoon, het moet aangepakt worden met educatie. Maar jammer genoeg nee. Ze hebben me niet... Oké. Dit is meer een comida saludable. Dale. Een comida tem receita hobby saludable aqui. Kiko vou contar nós de menu aqui. Wacht, esaki, nos ting... By the way, namin kumisa arriba. Wag cold press juices, nos juice nang ting 80% verdura and 20% fruta denje. Pa fruta ta gis pa verdura no marga. Anto juice nang bo por eta duna bo vitamine. Anto het is een hulpmiddel pa is nang kuta yuna of is nang ku ke has yung detox panang tinge energia oro nang tatraha. Anto je hebt energie nodig, anto is snelle energie, bota hanya voor die suku. Ja, anto dit is een gezondere versie van de suku. Ja, si botin cuscoe entre un lolly o algo otro, o juice. Enota is un más mío, pero als je de choices op een rijtje hebt, zou ik dit kiezen. En dan hebben we kombucha. Tameta bijvoorbeeld een hele goede drank para tripanang. Ja, probiotics. Paso bo tripanang ta connecta kubo hersenen. Dus ik tambe nos ting. Nos ting turnos muffins nang ta suikervrij. Nos ting juices of nos ting smoothies. Tur basari ba proteïne. Nos ting salada. Bijvoorbeeld smoothie bowl. Ting yang fruta denje, puting hopi antioxidant, bijvoorbeeld Oké. Dure ingrediënten zie. Dus is het met een kost, nos ting kusia nos hende nang panang kumisa planta i. Bosa, hier, tegenwoordig hebben we geen terra meer nodig om te planten. Kan allemaal via hydroponics en zo. Dus. Oké, verdad. Sí. Senhora, papiano de nutrição, no? Sempre, o huevo estava considerado como algo que não está bom. Yes. Aguacate, não, colesterol, caminha, eigenlijk gewoon niet benefício enorme para ele. Pero o que gosta com ele é que eu só mais estima come é queijo. Ja. Queijo é o meest gezond, of tem queijo em particular que você bisa, é queijo nutritivo, queijo que está bom para o corpo de ele. Ja, queijo op zich, wat? Dingen worden ongezond, of ongezond, met die hoe ze palabra lang. Dus het wordt, je lichaam gaat het niet op een goede manier gebruiken, omdat het combina vet en carbohydraat. Ja? Queijo op zich está vet. Si bota come queijo, no está malo. Si bota come queijo com pão, esse está malo, porque o pão está suikerbom. Então, pão, no? Pão blanco hasta pão bruin heeft 0 voedingswaarde. Echt, vezels nang kuting, ja, heb je het nodig? Niet echt. Dus pão op zich is weer mindset, hè. De afgelopen 100 jaar, nosa come pão. Exactamente. Mindset. Pão heeft. Kijk, de queijo op zich is helemaal niet erg. Het is goed. Maakt niet uit welke kaas. Maar het brood, daar gaat het om. Ami, maar bisa, un costo tiene que da ami hasta
Wanneer ik ook kijk, het is een minuut, dan kom je van bruin. Por ejemplo, camina met de alisa, botar een sandwich, quando diz não, ninguém van bruin. Não, então que só me entendem, bruin ou branco, tu dois também são cos para mim. Juist, ja. Tu dois também com na minha casa, me não se come pão mas já, pero agora tu fala para comprometer com pão branco. Als we met de haaien, de zonde van het geld, we wegen als te zeggen van bruin, kiar saco de cosa lu, camina no toma salu que is blanco. No, de único Mensen- kost in voedingswaarde is een klein beetje. Dus in bruin, die mas vezels, denk je. Pero het is ook achterhaald dat ons lichaam, zogenaamd, we hebben zoveel vezels nodig. Dat is ook niet meer zo. Ja, ja. Ja? Dus het brood is gewoon, ja. Tienes todo. Juist, esta pose ora bota come aletria, arroz, pan, bota come aworki in een 1,5 uur. Met die hamer terug. Mm. Oké. Sim. Bapa je worry ta met die cornflakes. Sei ta met algo ku. Sigung nos, ta kos masha salu. Ja. Nanta propaganda cornflakes como wonder voeding. Ja. Bosa Daar kenga komt het, ja. inventa cornflakes? Alblieft? Bosa kenga inventa the most important meal of the day? Contanos. Tell me. Cornflakes, K-Smart, bos dan conoce? Cornflakes, die K-Smart of zo. Kellogg's. Kellogg. Sim. Kellogg's, abinku catchphrase, breakfast is the most important meal of the day. Pasombra nang a inventa cornflakes. Ja. En kung nang a kumisa propaga is panang bende. En dan heb ik het over honderden jaren geleden. Hè? 100 jaar geleden. 100 jaar geleden. Ja, zo is het begonnen. Dus je moet 's morgens eten. Dat is ook iets wat nergens meer op slaat. Snap je? Dus cornflakes daar hopi malu. Het ding wheat denje, wheat nota bij kunos kurpa. Het ding suku denje. Plus eta processa ku hopi hydrogenated oils, hè? Dus eta unkos kuta hopi malu. Si boting you kuta come cornflakes wa su gedrag. Bij mijn kinderen ook, hè? Toen ik dat weggehaald heb, het is snel. Het is facil, het is variabel. Dan compra een pakje ng chiquito, doen en dan kom je de auto klaar. Pero je bent ze aan het klaarstomen voor als ze dadelijk 40 zijn. Patiënt. Juist. Als diabetespatiënt. Flojera. Flojera dat doen we Na dan. bira je sinvergüenza gewoon na bingo Fruit Loops, Frosted Flakes, que me agora te pakken en do kaba, sinyabu ko botigo come com leche vaca. Juist. Stroi suco riba. Sim. Wow. Papiano de leche vaca, senhora. Que você Yes. conta nos dizer 4 miljoen leche correndo por bebê. Que você recomenda ainda? Ja, leche, wacht. Er is een reden. Kijk, wij zijn zoogdieren, hè? Denk naturaleza. Een baby wordt geboren. Die krijgt moedermelk. Op een gegeven moment, baby gaat. Ora baby, nota hanya moedermelk mas. Melk takita. En nota hanya uit een pak in de natuur, hè? Als je kijkt naar zoogdieren en alle andere dieren. De mens alleen blijft na de babyjaren nog melk drinken. En de atrobe is eigenlijk een koos die food companies. Ja, dat zij gebrainwashed zijn. Je hebt melk nodig, pabohanya en calcium. Calcium. Pero Ja. broccoli, spinazie, tukos verde, ting mas. Dus dat verhaal van de melk is ook al achterhaald. Dus Oké. kijk, melk heeft twee parts. Hè. Het heeft de casein, het heeft de proteïne. En de casein party, dat is postmaat. Weet je, een proteïne party, maar als je het gaat vergelijken, in hoeveelheid calcium, bijvoorbeeld saka voor die leche, bijvoorbeeld je voor die otro camino tarde. Snap je? Dus Sojamelk e outro unando saca voor die amandele. Zijn dan zit bom bij je bebê? wacht, zie, kijk.
Als het dicht bij de natuur is het veel beter. Dat is 1. Pero je moet je niet vergissen, hè. Turcos puting soja. Dat GMO. Genetically modified, hè. Right. Is het malu. In alle zin. Dus sita leche, tofu, tempe. Turcos kuta di soja. Eta hopi malu. Dus atrobe minota pisa no come. Pero wak bom pa no come turdia. Pa no bebe Okay. essential. Mhm. Weet je, Anto, ja, allen dia nos ting rijstmelk, nos ting almondmelk, Two nos ting soorten. kokosmelk. Anto, ora bota wak ding paki, bota bolte, wak hoeveel melk erin zit. Bota hanya un lista di ingrediënten kuting denje, ku bonosaki kita. Anto te abou, bota mira 1 of 2% almond. Heb ik de almond zo bota bebe? Sim. Dus wil je melk maken, wat niet goede melk is, doe het zelf. Weet je, compra almendra, soak den blender, blend want dan je hebt van die cheesecloths, en dan heb je je eigen melk, gezonder. 10 toevoegingen aan code kuyenko. Dus luti te bisikinang, our broccoli no te crece den tropico. Kiko to un suplemento pa calci den tropico. Wat is calci? Calcium. Gewoon calcium. Calcium. Ja, dan eet je spinazie. Er zijn zoveel groenten die calcium hebben. Alles wat groen is. Anto, ja, atrobe, je kan, als je de supermarkt binnenstapt, hè. Ja, bij rechtstreeks de verdura na bij komt broccoli kukola. Sí, pero no olvida, turcos kubota mira in el supermercado, casi 90% is Proces. alles het groente. Ja. Gespoten. Ora bota planta strawberry na kaas. Nou, strawberry, qualquer fruta bota planta na kaas. Op jouw manier, sin spuit, sin nada. Fruta nang ta chiquito, anto zuur en Sí. als je in de supermarkt hebt, strawberry nang ta mane mango. Ik bedoel, Sí. het is niet natuurlijk. Het is vol gespoten. Bosa sumita lo que mi ta quiera toca también durante el programa ta. A lo largo, bono samas, kiko bo come, ora bo drenta ereki di verdura de un supermarket e bono sa kiko bo que. Passou basicamente, bota mira pouco apple nang lombra nechi maneta rubinanta bo non sa outro coisa que o piene não sa apelsina no e apelsina mes no toranho modificar apelsina dune e color oranho apelsina sempre su color verde ora bo essa domingo com esse lugar nem e apelsina com oranho, se oranho para dentro, para fora com color verde. Verde. Na Suriname. Assim se não modificar. Sim. Niaila, bem sério, Niaila de Vicente estima su cornflakes. Cambia o sistema e come, Niaila. Agora, muesli. Quem está a decidir quando começa a usar muesli no lugar de usar cornflakes? Que opinião, que tem benefício de muesli? Ja, muesli is ook een graansoort, hè. Wat? Okay. Als je voeding, als je ingrediënten, niet ingrediënten, dan zie je het bij op een rijtje zetten in de vorm van, zeg maar, qua nutriënten, dingje. Muesli komt hoger dan cornflakes. Dus het is een better option. Is het de beste? Het is net zoveel suiker, net zoveel koolhydraat. Snap je? Ja. Maar het is een betere optie. Dus Sibo Gustavo cornflakes vervang het met muesli. En na een tijdje, tiki bota kite. Of bota hasie in balans. Een keertje in de 2 weken. Weet je, je moet overstappen. Sowieso, nos 5 comienza comen menos. Also, wij zijn niet meer in de natuur. Nos nota corre, nos nota cinta traja. Nos culpa no mester e porsis não conosco como. Não. Sí.
1/3 daarvan is wat we nodig hebben. Hoop je in het zipper met dat trainen, hoop je door, met die tand. No! Je kan, als je een cupcake eet, no, moet je 2 uur op die treadmill gaan. We kunnen imagineren quanto bota come, denk tinta is veel hoor. Você ora você subir a treadmill, bota mira, e a pantalla que você sabe quanta caloria você queimando. E daqui bota mané meia hora da cara de coi, você bisa uma bonta 40 soma aqui uma feita. Ja. Que você pensa de deep freeze groenten? En dat moet er aqui nou. Bossa, diepvries porta hoppie bon. In de zin van, kijk, kijk, de grote bedrijven, wat ze doen, is ze plukken het. Dan ga je ervan uit dat ze het goed doen, hè. En je moet ook aan de achterkant van de pakje kijken wat ze toevoegen van een tenele bon. De hoppie diepvries, dan ze plukken het, ze flashvriezen het. Die mensen wassen, flashvriezen. En het is bijna hetzelfde als vers fruit of verse groenten. Snap je? Dus ik zou daar... Dat wordt niet zoveel geprocessed. Pero bleki sí. Bleki sí. Bleki sí, basta processar. Alles wat hoe zeg je dat? Een shelf life heeft van meer dan een maand, moet je beginnen te kijken. Kiko nanga voeg toe denje, panang tenele mas largo. Okay. Kiko ta een Ayurvedic wellness teas. Bosa, Ayurveda is, dus daar komt dus de kennis van de functional medicine. Ik heb best veel bestudeerd over Chinese medicine en Ayurveda. Dat zijn, hoe zeg je dat? Dat is kennis van vroeger, wat overgebracht is. Hoeveel kracht er in jouw lichaam zit. En hierbanang puting effecto riba bokurpa. Dus bijvoorbeeld, Leo heeft een andere samenstelling van energieën dan mijn lichaam bijvoorbeeld. En wat bij Leo gaat, volgens de Ayurvedische kennis, gaat bij mij niet. En Ayurveda is basically gebaseerd op energie en natuurlijke, hoe zeg je dat? Kosnang kubota hasi, bijvoorbeeld die hierbanang. Ja, ik kom niet in het papiermens uit. Ik ga het toch in het Nederlands doen. Daarbij. Ja, dus het is het gebruik van bepaalde, hoe zeg je dat? Natuurlijke ingrediënten, dus hierbanang. Bijvoorbeeld, de samenstelling, in Ayurveda hebben we het meer over vuur en aarde en lucht. Weet je? Dat komt bekend voor. Ja. Dus, en ons lichaam is ook een samenstelling daarvan. En aan de hand daarvan kijk je van wat dus met jouw lichaam samengaat. En dan heb je dus bijvoorbeeld de pita en de kapha. Weet je? En bijvoorbeeld als ik meer pita in mij heb, wat gebaseerd is op die gradatie, dan gebruik ik een specifieke blend van herbs, wat met mijn energie, hoe zeg je dat, samenstelling gaat. Dus dat is basically Ayurveda. Het is heel erg gebaseerd op jouw connectie als mens met de natuur en de samenstelling. Angel, tu pergunta que está surpreendente. Over die potentie. Sim. Senhora, nutrição. Lá que nós conhecemos a hambre agora aqui. É potência sexual de gente hambre. É por vai atrás door die nutrição ou é por direita também door die nutrição? Seguro. E botar um produto para aí? Mita do napo um par de ingredientes que você usa. Não, da Henry Senia. Ok. Kijk, sowieso, naarmate je ouder wordt, we moeten niet vergeten, zowel man of vrouw,
naarmate we ouder worden, onze hormonen gaan dalen. Ja? En sowieso ik zeg jou, maar de man, de testosteron gaat dalen. En bij de vrouw, de vrouwelijke hormonen. Vandaar dat we dan in een overgang gaan. Bij de man, dan krijg je problemen met je prostaat. Of weet je, de testosteron gaat heel laag. En hoe kan je dat op peil houden? Dan moet je bepaalde producten kun je gebruiken. En op een natuurlijke manier, no? Bijvoorbeeld pompoenzaad. Dat hoop je bon, para prostaat. Sunflower seeds. Botin kupa nota, no? Henry, dus ik nog een keer tegen. Tem gravação ali YouTube também depois, que menos Ik heb woorden gebracht. Ja. Dus pompoenzaad, je hebt sunflower seeds, almendra, hopi keshi, bobo gusta keshi, no? Hopi keshi, tasoru, door die GMO, dat ding, bijvoorbeeld in kaas komt van melk. In melk zit heel veel estrogeen, vrouwelijke hormonen. Si bota come hopi keshi, het bahabo testosteron. Sowieso, er komt een imbalance, no? In vrouwelijke hormonen, dat is subi. Dus dat moet je ook goed uitkijken, dat je niet te veel kaas eet als man. Pompoenzaad, sunflower seeds, pinaagdoporuza. Dan bisa patia também tá algo que tá hopi bom para testosterona of para potência de number. Abot por até de coi. Mino sì, ma tende di je, però mino hanya hoe zeg je dat? Bewijs. Juist, dus onderbouwd, no? Dus je kan ook uitgaan van mensen hun ervaring, pero ik heb dat niet echt, ik heb hier en daar gehoord, maar ik kan dat niet echt vinden van mensen die zeggen op een groot schaal van, hey, het werkt inderdaad. Dus. Dat is onze Een collega. Ik heb een product nodig om de sterkte van de man te verhogen en die van de vrouw te verlagen. Dus balans. De yin en de yang. De yin en de yang heeft hij nodig. Ja, oh, by the way, sporten. Ora Ja. bota hace ejercicio também tá subir bo testosteron, hè? Dan komen ook hormonen vrij en stoffen vrij. Dus sporten is ook heel goed. A mim, de mi caso, me tá gusta. Mas queixe, a mim não tá como queixe praticamente basta tempo acaba. Passo a trobe, como nir patiënt, het subi mi fosfaat, que também dá a minha arduna. Ja. Que men dat zei, ora wat een nir patiënt, echt juist komen, ik koos wat bisa daarbij komen salu, daarbij te werk dat en tegen die mi bienestar. Dat zei me dat tingu tenen op because den balans. Coffee, dan is jo minder maar je bebe de coffee, pero coffee também tá subi mi kalium. Queixe tá subi mi fosfato drasticamente. Até se mercas tem mais op fosfato de men. E pida na mi no por mi tá worry kunang, pero basicamente não se trata é parte de nutrição de gente. Senhora, nami pedibu dona não se donan vista la que nos vista global de lo que un gente con un gente me esté alimentar su mes orelante me inta te ora be dormir a noite que cota recomendação que bota visa ende pa tende me inta tá bom para boa assim tal me te dorche tá bom tal assim nem Bo, ik zeg het in algemeen, hè? Sí. Sowieso, si bonoting echt een fysiek werk, bonota een construction worker, met dat consejabu pa bono come mainta, bebe bote, hasi un tiki stretch, no, als je sport, no come mainta purba die hasi june tot een fasting tot 12 uur, net tot je lunch, want dat geeft je al heel veel beneficio, no? Sowieso bokurpa no mester. Dus als het gaat om, zeker als je geen, hoe zeg je dat, zwaar werk doet. Ja. En wanneer je eet, probeer je zwaarste maaltijd
te eten tussen 12 en 4, zeg maar. Dus bij lunch. Ja? Come bij lunch. Si boke come algo pisa, mane arroz, batata. Die mes, tiki, no? Je moet je bord verdelen. Si botas así en mitad, me zeta verdura. Anto un kwart me zeta bo carbohidraat, dus batata, arroz, etc. Anto el otro kwart porta bo proteína. A mí, ta switche. Mi ta así mitad proteína, un kwart anto mitad verdura. Mi no te come nada de carbohidrato. Dus si bo que paja, ese bo tinko hasi. Come bo proteína cu verdura. Si bo que mantener, come bo verdura, bo proteína, un tiki de bo carbohidrato. Ese ita bo comida más pisa entre 2 para 4 turnos. Después, anoche, atrobe, si botas hacer ejercicio, ejercicio, stretch un poco, haz yoga ta hopi bon, medita, pues no ta come so, ta salud. Ta costa, me botin con meditar, nera bota pensa, tu reconai? Anoche, curva de come más licht posible. Más licht, no que men, en vez de arroz bota come pan. Cosa também escoso. Também é um pizza. Juist. Mais licht que men, verdura, salada, un tiki proteína, bebe té. Você, by the way, bebe 2-3 litros de agua durante el día. Meinta trempan também, bebe hopi agua, meinta trempan, não da pizza? Ja, está bom para jumpstart hoe zeg je dat? Bo digestive system, no? Dus bota bebe hopi agua, anto ora bota bebe suficiente agua, bota ajuda bo digestive system, no? En dat is altijd goed. Dus 2-3 liter water durante el día, tá bom? Anto, si bota bij dormir 9 horas, no come nada 2-3 horas por mes con 9 horas. Si bota dormir 1 hora, dus hou. Oeps. Epa, bateria bad flow laganos na kaya esta vaina. Eu contestar esse aí, Pablo. A senhora explica que proteína que men tudo lo que tá carne que men produto na animal. Esse aí tá carne, pisca, galinha. Esse aí não é proteína, eigenlijk que nós temos ter. Aha, senhora. Mitei? Sim. Aha. Ja, internet kan je voor. Sim, onze bekende flow. Ja. Ita manier bevroren. Ben ik er wel? Was dan het Sim, botei. Sim. Agora tem um tique de lazy agora. Albei, papi no. Ja, nu wel hè? Ja, sim. Ja, waar was ik? 's Avonds, hè? Dus probeer ik bij dromen, 2-3 horas, voor die nog komen. En ja, dan kom je weer bij de truckiepang. En dat zijn allemaal gewoontes die we moeten loslaten. Ja. Ja, kijk, een keertje, of op vakantie, of een keertje. Dat houdt het leven in balans en maakt het fijn. Hè? Je moet het ook kunnen laten en in balans houden. Pero over het algemeen is het een slechte gewoonte. En toen ons 10 nos keer echt biba. Kijk, je kan lang leven in pijn, in een lichaam die altijd pijn doet, niet goed voelt. Maar je kan ook lang leven in een gezond lichaam. En dat is ik denk dat dat beter is, no? En dat is in je eigen handen. Bueno, que come gezond também. Muita querer, muita pensa que eta vai pensa gezond também, no? Seguro. Sim, no? Corpo sano, mente sano. Yes. Exactamente. Ja. Want je lichaam gaat, kijk, wat ik al in het begin zei, is een chemisch gedoe, hè? Lo cual bota pone en je, is eta sali. En kijk, als je goed erin stopt, dan komt er ook goed uit. Je gaat je beter voelen, je botingara die hasi maskos, je gaat meer doen, je gaat beter denken, boting mas claridad. Dus
Alles heeft invloed daarop. A mim tá hora bani a noite nai. Bom, depois eu acabei operar pulmão que sei, então botar em roupa remédio, então a mim não pode comer coisas mais. Então me suco mané começar a escomer mais a pisar mes. Dia que mari para ko suco tá assim na alto, mas é cram na pia com tu coisa, então sei tava da mané um choque para mim, como me será vai cama me não me sora. Mas começar a comer roupa hierba que sei não. Então mi não tá come nada, quase pisar mas tanto, mas já tampouco. Mi tá come roupa nete. Mi notas que sei não. Vai a noite né, mi tá sentindo ali nem quase nem hambre, mi não tá sentindo mesmo. Mi tá sentindo com bom, barriga tá yen. Então, mi tá querer com roupa higiene, me ser acostumado com schakel mas que ja, come se passa higiene tem hora mi tá querer para schakel bem bem. Yes. Você programa aqui ama wake up, a mim mesa wake up. Então, macam meu sistema de come, então eu aqui me sinto me marcha, mas é bom mesmo. Yeah. Senhora, tem uma pergunta mais aqui, Pablo. Que a senhora, sua opinião personal tocante vegetariërs? Ja, vegetariërs, kijk, boting dos diferentes vegetariërs, boting vegan, kuno ta come nada die animal, ni honing, nang tahusa. Dus mijn persoonlijke mening, nota saludabel. Wij zijn zoogdieren. Ons lichaam heeft proteïne van dierlijk proteïne nodig. Ja, want door dierlijk proteïne te eten zijn wij hier geëvolueerd en het heeft ons de edge gegeven wat we nu zijn als mensen. Si nos queda come hierba, nos lo queda manera orangutan. Dus dat is mijn want wij zijn geëvolueerd door het eten van animal products. Ja? Yeah. En dichtst bij de natuur. Hè? Maar je hebt ook dus een vegan no está respectar ehendenan, puta come asina, no está ofrecer hasta meal plans. So, ja, ik heb respect voor mensen die dat doen uit een morele kant, vanuit die kant. Animal rights, dus dat respecteer ik. Maar je hebt ook vegetariërs die wel ei eten. En dat is goed. Bo porta un vegetarian, pero ratu, bota schakel over, pa bo come webu of pisca, pa bo duna bo kurpa, animal protein, cultuur, mineralen, vitamine, dengue, amino acids, dingen proteïne, die webu, pisca. Anto ese ita tenebo den balance. Paso bo mester DJ, pa bo gums nang, pa bo gente, pa bo pesu. Snap je? 1 à 2 keer per maand is goed om dat te doen. En als het zo iemand is, vegetariër, ja, dat is goed. Oké. Basta, vegan, a mim também me respeitar turende sua opinião, na vida, na assunto. Pero obviamente na mim também assim pouco demais, em que sentido? Pouco dia me estava com um documental de pareja que tem 2 pushi. E push nanda bata flaco, gewoon na acaba na nada. Ora bij veterinário nang tasi testa mira que push na não tem nada de vitamina de nang corpo nanda gebrek aan alles. Loga door kennen que da vegan nanda ainda não push nanda ninguém come verdura so. Ai. Camina push também tá roofdieren daar push dat de proteïne die beste te come. Eta tegen de natuur in. Hoppe jammer. En de hele situatie nang Yunang tambe. Kijk, je kan een morele reden hebben, pabota mas. Amita keren denk animal rights. Maar het moet niet zo zijn dat het je gezondheid schaadt. Weet je, dus het is, ik ben, en je moet kijken, kijk, si bota come carne 5 dias, 7 dias. Een beetje te veel van het goede, vind ik. Maar waar komt het vandaan? Weet je? Er zijn zoveel dingen wat je moet kijken voordat je zo ver gaat. Weet je? Senhora, qua carne, so, tem debate de carne e porco. A mim não te come carne e porco, mas, pessoal, você ouve bem, me também se a gente tem que entender de não corpo. Então, mas começa a escutar com o corpo, tá começa a sacar peça, coisa que hora que me come
algo de porco. Que como te recomendar ainda como carne, é melhor carne para comer, de galinha, de pescar, que como te recomendar? Sowieso, naar primer lugar, je moet naar je lichaam luisteren. Ja? Ik zelf eet geen rood vlees, dus carne vaca. Pero carne vaca, dat é carne que tem mais tanto vitamine, mineralen, turcos is een volledige proteïne source op zich. Si bota come carne vaca zo, dan krijg je alles. Alles wat je in groenten, tuko. Dus het is, carne vaca is een volledige proteïne source. Dat is één. Tweede is, je moet kijken van, kan jouw lichaam daartegen? Want je kan mensen hebben die bijvoorbeeld, wat jij hebt, niet tegen bepaalde stoffen kunnen. Ja, dus je hebt mensen, bijvoorbeeld als je prostaatproblemen hebt, dan moet je geen rood vlees eten. Ja, want het heeft bepaalde stoffen daarin wat je prostaat schaadt. Maar rood vlees is een van de beste protein sources que a mí te aconseja si bota come carne vaca. Daarnaast, ja, porco, galinha, salmon, otro pisca. Je moet kijken wat is de source. Daar gaat het om. Je kan een kip hebben die volgespoten is met hormonen. En je kan een varken hebben die gewoon thuis alleen maar groente heeft gegeten. Dus het is niet van wat het is, maar waar komt het vandaan? Is source DJ. A mim, aí que diz vegan não be, para colmo mi prima da, Arábia comi. Me diga, né, eu tenho que ter cuenta que agora me come carne vaca, não? Tá, quando você pensa da erva de recycle, mas come, tá? Yeah. Você vaca te come erva, me te come vaca, well, me te come. Te comer. Ai, ai. Me tinha plaatje aqui, no? Que vou contar nós. É também holistic eats. SMS. Hier staat Rojas eigenlijk voor. Ja, dit is wat jouw gezondheid is. Maar neem bisa nota comida so. Ja, e comida tem efecto riba bo emoção, bo físico, bo intellectueel, maar ook hoe je werkt, je werkomgeving. Waar je in gelooft. Je kan gezond zijn, pero si bonoting zijn, bonota contento. Dus dat is ook een aspect van, weet je? Dus dit is het totale plaatje waar je aan moet werken om een gezonde lifestyle te hebben. Ja, dus hier gaat het basically om. Okay. Interessante. Muito interessante. Sim, nossa passou uma hora do baile. Hora da bike. Senhora, all by all, Leo, bota pone contato número de senhora quando anda se toma contato com ele. Sim. Sim. Sunita, me pode imaginar-me que o trabalho é duro para conscientizar nós juiteren na corso. Kom na meste alimentar na curva eigenlijk, kom nutri na curva e não come. So nossa vooral hobby na alanta tem tempo que para não comer que mesmo para madrugar na truck, batata, abin na cerca, que dorme de grelha de saúde, pero tu respeita não que salu não que tre costa não que sazonar carne com ne smaak. Dus eigenlijk want smaak je carne, dat is zomaar de smaak. Juist. En mensen denken que batata sabe um certo que te importar 2-3 dias trabalho por dia. A parte mas tem que pende sauce, que salsa rosada, que maggi. Eu ben tu de laatste 10 anos que tá sendo coisa e você acaba com aqui 10 por 5 anos, nanta peso riba comunidade por lo que te trata parte médico. By the way, suku
também tá dia, dus ture bota bisa van ture kos nang processar e suco também tá dia kos nang puta puting zeg maar de rode draad in kanker, hè? Dus toertype die kanker, suco is de voeding para câncer crescer. Dus er zit een bom coisa para mencionar, die com suco no. Die com cornflakes, pan, saus, tudo konang, die com no. Maar ja, dat is misschien voor een andere keer. Maar suiker is echt heel belangrijk om uit je dieet weg te halen. A mim, por menos não será, a mim, maquita suco. Aunque me dá muito Snoop Dogg, pero maquita suco. Pero na seu lugar, por exemplo, me usa Crystal Clear, né? Crystal Light, e coi bebe não sem suco, né? Tem diferente sabor. Tudo coi bebe que eigenlijk não tem suco, de mesmo não tem reemplaçante de suco. Me pode imaginar que não é bom, pero... Não. Aspartam com sucralose tá hopi malu. Anto esse tem hopi efeito riba bo digestive bo biotics, pro en prebiotics ding bo tripa, puta connectar bo. Daar heeft het heel veel invloed op. Vooral voor de vrouwen, hè. Het cambia ng hormonen. Ik heb zelf bijna 10 jaar op Splenda geleefd. Ja? Anto, wat hoop. Dus nu, zeker zo'n 10 jaar, gebruik ik alleen maar stevia. Stevia is van een plant. Anto, no compra stevia, puta ding epaki, anto, ting malt, iets van dextrose erin. Também não está pondo grande stevia, pero orba tá bire. Dextrose, sim. Nee, bonotin kusa is een die druppel. Dat is dus echt van de plant. Of, bota compra e blaadje ng mes, hierba, den blaadje, bota konen de bote, en het is zoet. Dus dat kan je dat ook gebruiken. Maar aspartam, com sucralose, com dat ding, koi bebe com maneira mencionar, Crystal Clear. En af en toe, het is bom, pero para diet cola, hopi malo. Hopi malo. Você a mim tá parar entre espada e muralha. Mas op den duur, a mim a única coisa que eu me de bebe, tá água. En dat doe ik ook. Ik ben overgestapt, maar compra een soda stream machine. En toen met dat krami iced tea, die hierba nang, met dat boete dingen machine, dal prek denje. Is water met een smaakje, met prek. Ja. Maar meer een machine hoe te vallen, sabe? Ik acho que pensei me mestre tra amigo, so. Basicamente, niet te parar aí na mané bom. Aqui donder me digo bebe o. Bebe água de trás. Pero que costa comitie wacht beperking tam, ik moet net 1 liter die wacht per dia me poiga de mi curva. Que men é fácil. Yeah. Senhora, dava um prazer de timbo, nós lo invitamos seguro trove pessoal. Yeah, o tema aqui é um tema que queremos notar tema que tá vez ou 2 vezes ou tema que nós tem quase mais regular. Mas é que dá para aprender na cabeça que quando aqui tem dia não bimbei. Sim, na minha wag. Laurin também se ginanang tapuntra kinang agave awor senhora. Que a senhora que agave? Também agave também tá processar. Laat me começar com você. Agave is geprocessed. Boting honing, boting maple syrup. Também tá bom. Honing. No, bokurpa no conhece a diferença. Dus natuurlijk, als je een keus moet maken tussen suiker en honing, escoge honing. Dat is logica. Pero bokurpa no sabe a diferença. Dus als je suiker wil gebruiken bij je thee, honing, agave is een betere optie. Pero honing is beter dan agave. Bijvoorbeeld, dan usa tambe coconut sugar. Tambe te processar. Nangatra suco de coco. Tambe te processar. Pero se você usa suco, wak variatie kuta bing voor die umata. Bijvoorbeeld die monk fruit, boting stevia. Bosa, esaki nang ta teku aworki, lo cual malesa ta es un
mas mio ding e choices kubuti. Okay. Makuna honing. Wat zat ik hier? Makuna honing. Zie, daarmee een type die honing. Volgens mij is dat wat natuurlijkere versie. Die mis, het is dichter bij de natuur en zo minder geprocessed. Dat is een betere keuze. Oké. Última palavra. Sunita. Laatste woord. Ja, ik zou zeggen, hou het in balans. Maak keuzes kuta dicht bij de natuur. Eet je proteïne, want dat is het meest belangrijke. No quiere ding low fat, low sugar, low kiko, non-fat. No compra nada con non-fat, non-sugar. Light. Processar light. Eet in balans, eet in kleuren. En zo af en toe mag je rustig een beetje cheaten. Hoort bij het leven, om het in balans te houden. En te move. Move também. Seguro. Hindi ko hindi rabi porco light ko na aquí. No. Sim. Bom, senhora Masha danki. Dankie na Boss Nang. Anto, mita available pa outro dia para nos educarnos gente nang mas mio tocante, come saúde e balança. Seguro. Masha danki. Danki. Sim, bom. Tchau. Sim. Sion. Tremendo programa. Ambo. Great. Muito boa informação. Sim, nós espera que informação na nossa três aqui tá check in na um tique mais. Lego mais assunto de suco aí, suco tá opi dainho. Suco tá ponendo kita pia, kita ma, kita brasa, kita tuko. Então, desei te bedoeling um pouco. Sim, então, isso que rato, nosso colega na outra também sigue analisando. E nós também com Angelo Meyer. Sim, Angelo Meyer é uma senhora também de seita de Sint Maarten, não? Sim, é parlamentário. Sim, nós também tem senhora do Scherpi. Ambo. Great. O programa também pinta de tremenda trobe. Amanhã tem programa de preparar para vir Holanda. Eu benang, sim. Eu benang, corda se guie, para nós começar, estou bem tira para a Holanda aqui. Depois tem o ministro de Economia de Aruba também amanhã. De programa com Henrique, com Javier, também lo considero interessante. Que é dependente de esse máquina que vai estar a carregar com diferentes programas, e já sabe agora. Nós também temos programa com o reportero policial de todo tempo também para encadear once a cop, always a cop. Também você que dependente de costa vai estar tremenda troca de máquina na plataforma entrevista. Turcos bom, vamos ver se tem mais aqui rato. Tem mais o verão. Tchau. Yo. Yo.